De CWB is een productiebedrijf. We maken audioproducten, boeken, kranten en tijdschriften. We maken brailleproducten en tijdschriften en kranten. En we maken ook voelbare producten, zoals voelbare tekeningen en voelbare foto's en alles wat maar voelbaar gemaakt kan worden. De afdeling tekst en relief produceert naast braille, grootletter en digitale lectuur ook reliefproducten. De nieuwe reliefproducten produceren we met 2 Arizona printers uit de 1300-serie. Daarnaast gebruiken we Prisma Elevate XL om relief en structuur toe te voegen aan de producten. Met deze toepassing hebben we hele nieuwe productlijnen kunnen ontwikkelen. We gebruiken de Arizona printer onder andere om samenleesboeken te maken. Een hele mooie collectie boeken waarin braille, grootletter, relief en audio samenkomen. Echt een uniek product. Maar we gebruiken de Arizona ook om zetplaten te maken. De zetplaten hangen we vervolgens in onze drukpersen en daarmee kunnen we op een hele efficiënte en goedkope manier blinddrukproducten maken voor onze doelgroep. De Arizona gebruiken we ook voor hele andere dingen. Zo bedrukken we onze cd's met een Arizona print. Een mooie nieuwe ontwikkeling is onze basis audiospeler, onze basspeler. De behuizing is ook met een Arizona geprint. Daarnaast maken we ook kunst en foto's toegankelijk met deze software en de printers. We gebruiken Prisma Elevate XL om hoogte toe te voegen aan onze bestanden. Daarmee kunnen we structuren, lijndiktes heel nauwkeurig plaatsen. En dat is een enorme toegevoegde waarde voor onze doelgroep. Voorheen was het alleen mogelijk om vlakverdelingen en dergelijke aan te geven. Maar met de nieuwste technieken kunnen we structuren en elevation veel meer laten spreken. Hierdoor worden onze beelden nog mooier. De Prisma Elevate XL software is eenvoudig in gebruik. We geven in hoe hoog het relief moet zijn en de software doet de rest. Vervolgens versturen we de bestanden naar onze Arizona printers en starten we de job. Als de printers eenmaal aanstaan, dan kunnen wij onze andere werkzaamheden oppakken, want er is geen toezicht nodig. Wij gebruiken de Arizona's ook voor het printen van braille. Het printen van braille komt heel erg nauwkeurig. Er is een braille standaard waaraan wij moeten voldoen. We hebben het hier echt over honderdsten van millimeters. De precisie en nauwkeurigheid van de Arizona zorgt ervoor dat we aan de standaard kunnen voldoen. We waren ooit een bibliotheek voor blinden en slechtzienden. Nu zijn we een wereldwijde organisatie die informatie toegankelijk maakt in iedere taal die gewenst is. De CWB werkt al heel veel jaren samen met Canon. We zijn zeer geïnteresseerd geraakt in de nieuwe Arizona machines, een jaar of 4 geleden. We waren onder indruk van de nieuwe technieken, met name dat je door middel van inkt hele voelbare vormen kon maken, die heel duidelijk waren en ook heel mooi om aan te zien. Maar we waren ook vooral dankbaar dat Canon zo interesse toonde in onze doelgroep, blinden en slechtzienden, en zoveel interesse toonde in ons werk. En dat heeft geleid tot een hele fijne samenwerking, waar we tot op de dag van vandaag nog zeer blij mee zijn.